Goeiejoen, dit is Bient. Miljoen aan tafel, Doekle Terpstra. Hoe is het met hem? En kunnen we hem in de toekomst weer in Friesland welkom hieten? Aniek Bos die vindt dat gymnastiek op squallen toch vakleerkrachten nieuw worden mat. En wij winnen jou op 21 februari 1984. Daar komt Evert van Bentum en Evert van Bentum. Evert van Bentum. Hij wint de Alversterrentocht van Henry Ruitenberg. Evert van Bentum. Ja, Ad Verliem, de finish van de Elfstedentocht 1985. Waar was u op dat moment? Op de Bonkenvaart. In een container. In een container? Niet met uw voeten in het water? Nee, we moesten uitzenden. Ja. Nou, u was inderdaad eindredacteur op dat moment. En die hele uitzending die wordt zaterdag uitgezonden op televisie. Ja, omdat het 30 jaar geleden is. 30 jaar is bij Elfstedentocht ook al een jubileum. Ja, precies. Ja. Nou, we gaan straks daarover praten en terugkijken op die dag. Ja, het vakboen, de HBO-raad, Hogeschool in Holland en de KNSB. Het binnen alle hier organisaties dat we Doekle Terpstra alle hier van kennen. Gedwongen ontslag, wat ons betreft, vooralsnog niet aan de orde zijn. Al een hele carrière achter de rug en ik een hele metamorfose ook. Het zo geweldig. Ja, hey, die bril toevallig nog? Of, Ik zou net weer, volgens mij net meer. Nee, ja, prachtig om te zien. Zo'n 1 januari is weer een carrière switch maken. Nou, ZZP'er worden. Hoe bevalt het? Nou, het is natuurlijk nog te beteten. Ja, het is nog een eerste beteten om echt een conclusie te trekken. Maar ik ben 34 keer leenslaaf geweest. Leenslaaf zelfs. Ja. Ik heb fantastische dingen waar mocht meer leven. Dus ik ben wat dat betreft heel erg dankbaar voor al die rollen die ik vervuld heb. Heb je eerst de factuur al gestuurd? Ja, die heb ik ook gestuurd. Leuk, dat is geweldig leuk. Ja, dat is geweldig. Ik ben ook ZZP'er. Ja. Nee, dat is geweldig leuk om te doen. Omdat je het gevoel hebt van je stuurt een rekening echt voor iets wat je dient hebben. Weet je de mouwen van op. En dat is wat oors dan dat je aan het eind van de maand gewoon van een linkstrookje. Ja, dan krijg je het net meer vanzelfsprekend. Dus dat is wel heel erg leuk. En dat je had ook de goede energie. Maar ik ben 2 maanden bezig en het liep het heel erg leuk. Van de morgen bijvoorbeeld, hoe ik pas om een kwartier voort van hoes. En dan zit ik heerlijk thuis mijn kop koffie te drinken, achter de pc mijn mail te doen. Ja, ik vond het echt genieten. Dus ik hoop dat me heel goed bevallen wordt. Maar ja, nou, het laatste wat we eigenlijk grut publiekelijk van jou zien hebben, dat is dit. Vreten wie dat Sven, of Thomas dat Sven Kamer maar die kritiek kwam. Je die bestuursvergadering, heeft dat nou wat verhoren in jouw situatie? Lees mijn brief, die heb ik hem daar liggen en dat is genoeg. Daar blow je ook bij die positie? Het is jong ledenraad en het wordt zo'n ledenraad. Alhoewel de meerderheid van de ledenraad het bijzonder spijtig vindt dat de heer Terpstra opstaat, heeft de ledenraad toch besloten om zijn ontslag te accepteren en te accorderen. Ja, het is alweer een skofkelien. Hoe zwart is deze bladzijde? 3 september 2013? Nou, zo zoeken dat eerst duiden willen. Het is voor mij geen zwarte bladzijde. Ik vind het heel erg jammer dat ik net trok in koer in het voorzitterschap. Want ik heb daar intens van genoten. Ik heb dat echt fantastisch vond dat ik dat wel mocht. Tegelijkertijd heb ik altijd zo van ik wil trouw blijven aan mezelf. En op het moment waarop de sporter uiteindelijk twijfelt aan de bestuursvaardigheid van de bestuursvoorzitter. En bij Sven Kramer weer dat het geval. Ja, dan vind ik dat ik die hier nogal wat kritiek. Die hier toch kritiek. En ik heb altijd zo van ik vind dat ik er ben voor de topsporter. En de topsporter is er net van mij. Dus ik heb altijd zo van ik wil in dat opzicht trouw blijven aan mijn eigen principes. En als de topsporter dus eigenlijk zeg maar de kening van het schaatsen zei van ik heb geen vertrouwen in de bestuurlijke kwaliteiten van de voorzitter. Ja, dan vind ik dat daar als bestuurder de consequentie aan verbinden moet. Dus ik heb totaal. Mario Dien persoonlijk. Dat heb je wel rekken. Tuurlijk heb je rekken. Dus ik heb, want het is natuurlijk net zo, dat is heel lichtvaardig zoals van datgene waar heel gepassioneerd mee bezig bent als vrijwilliger, dat leest je niet een keer los. En dat zou je niet een keer gedag. Het rekken, natuurlijk rekken dat. Maar het is bepaald bij mij net zo van, en dat is wat de bladzijde, er is onzienlijk meer in het leven dan alleen maar de KNSB. En ik viel me een heel bevoorrecht mens, maar dat denk ik niet op mijn paard komen. En ik heb het een fantastisch avontuur gevonden dat ik voor jou hier het voorzitterschap van de KNSB mocht hebben.
En nou dus Farutjen als ZZP'er. Dit wie een functie, wol in Friesland. Het wie KNSB zit dan net in Friesland. Maar goed, wij Friesen, het reetrieden, dat is van us. Vinden we eigenlijk wel een beetje. Ja. Kennen we Doekle Terpstra in de toekomst weer in Friesland? Nou, wie weet. Het is wel heel grappig. Want ik heb wel eens iets van, ik voel me nog heel erg verbonden met Friesland. Ja, want je weet je net meer. Nee, al 40 jaar niet meer. Nee. Dus het Fries is veel net zo natuurlijk meer als mijn memmentaal, om het zo maar even te drukken. Klinkt goed, hè? Nou, het is altijd wel. Ik merk aan mezelf dat het steeds meer moeite kost om te zoeken naar de goede Fries geworden, om het zo maar te zeggen. Maar tegelijkertijd voel ik dat ik nog heel erg verbonden ben met de provincie. Ik ben Fries om Utens en ik film. Ik ben super trots op het feit dat ik Fries ben. Ik ben heel erg trots op mijn naam. Dat is natuurlijk al heel bijzonder. En ik heb wel eens ook iets van, als er nou eens een keer een echte mooie bestuurlijke klus die we moeten in Friesland, dan zeg ik daar net voor aan nee. Wat denk je dan, hoor? Dat maakt me eigenlijk maar niks. Nee? Ik heb zo'n iets van, ik wil wel graag dagen worden gewoon op mijn bestuurlijke vaardigheden. Van ik moet mijn eigen talenten op onboren kennen. Ja. En als daar is iets op los komt. Maar je bent een bekende Fries. Je hebt een heel soort ondervinding in bestuursfuncties. Er zijn best wel wat organisaties die onkloppen heen en zeggen, je bent al voor jezelf begonnen. Nou, soms dan gebeurt dat wel, ja. Ja? Ja. Heb jij al aanbiedingen gehad hier in Friesland? Soms krijg je wel een telefoontje. Soms krijg je wel eens een telefoontje. En waar komen die telefoontjes waar dan? Ik denk even maar dat- van grote projecten, hè? Zeker. Ja, maar dat is de- dat- Tialf? Soms komt er wel eens een Het telefoontje Tialf los. bellen? Soms komt er wel eens een telefoontje los. Tialf het bellen kunnen we zitten. Culturele Nee, huisstad? Tialf het net bellen. Tialf Maar het bellen. het is net zo interessant om daarop te speculeren. Je hebt volle meer om het Nee, want idee ik van... bijvoorbeeld even zeggen naar een grote project, een culturele haardstad. Dat is hartstikke een leuk, prachtig hoor. mooi project. Ja, Zou je zeker. daar bij Belutsen wezen willen? Dat is een interessant project van de provincie. Ja, dat is, Ja. leuk om te doen. Dus als er eens een keer een vraag loskomt zo van, denk eens een keer na over de vraag van wat zou betekenen kennen van zo'n project, Ja. dan ben ik Fries genoeg om te zeggen van dat is de moeite waard, want dat zijn de projecten die er in de Maar die provincie vraag te is doen. nog net kaam. Nee, formele zin ben die vragen er komt. Nee, informeel wel. Informele zin ben die vragen er komt. Wat is jouw drive om toch weer wat in te zetten op Friesland? Ja, dat is tot de verbinding met de geboortegrond op de een of andere manier. Ik vind het grappig dat dat zo werkt. Ik ben hier al volle langer boek naar Friesland dan dat ik ooit in Friesland wennen heb. En toch viel ik mij nog heel erg verbonden met de Friese cultuur, met de Friese traditie, met Fries om Utens. Dus het feit dat het Fries bent, dat bloot toch op de een of andere manier wel lukken. Dus het magnetiseren is misschien net het goede woord, maar tot de verbinding met de geboortegroen bloot wel hangen. Maar ik denk dat dat net bijzonder is. Je tentakels misschien wat uitslaan. Ja, maar ik denk dat het net zozeer alleen van de provincie Friesland geldt. Ik denk dat voor een heel soort mensen geldt dat ze op letterlijke leeftijd weer een soort verbinding hebben met hun geboortegroen. En ik ben geboren in Witmarsum. En als ik nou in Witmarsum ben, dan ren ik daar maar zeker een nostalgie rond. Van dit is mijn geboortegroen. En hier heb ik mijn opvoeding gekregen. Hier heb ik op school zitten. En dat viel gewoon goed. Dus ik steen bepaald niet maar recht naar de provincie daar. Nee, je steen er hier op een vaart. Hoe nostalgie praat, de Alversterrentocht van Jontje 84, gaan we het komende sneun uitstuurt. Stel, er komt weer een Alversterrentocht. Zullen je hem dan weer rieden? Ja, wat toch, ja. Ja, Tuurlijk. echt? Ja, tuurlijk. Ja, dan steen je voor Zonder daar heb je een enkel twijfel hoor. Dus Ja. toen het Ad van Liemt in die wijn zit, wat ik krijg over vertellen. Toen wat we wel bijzonder, want hij kon natuurlijk zeggen wie de winnaar van de Alversterentocht weer. Maar ik net, want ik stond op het ijs. Ja, want jou hebt al 2 keer Marien. Ik heb 2 keer mooi in. 84. Ja, maar dit is wel een pijnlijk onderwerp, want ik heb maar 2 keer in. Dus ik heb net 3 keer in. Dus Nee. van 86 ga ik net erin. Toen Nee. wie ik uitlaten. Maar toen ik eigenlijk stiekem een beetje de brutaliteit heb moeten om kochen op dat ijs te staan. Maar ik weer er te braaf voor, dat heb ik nadien in. Maar dat vind ik wel heel jammer. Maar dat wat ik voor kruisjes ze lezen hier. Ja. En we letten ze dadelijk ik nog even Shannon. We praten er dadelijk ik nog verder over. Doe ik het even. Dank u wel. Ja, en dadelijk is ook weer een portret uit uw serie over de sociale werk van Shannon. Joert zoggen we bij Jacco Veenstra. En hij is mooi-werker Green van Shannon bij Empathek. Epke Zonderland, Marit Bouwmeester, Jorrit Bergsma en al die oren Frieske toppers. Ja, ik denk dat ze op dit stuit alle hier wel een beetje op hun nylon zitten te bieden. Want Joen is op het Jereveen het Sportgala Friesland. Uit zijn de prijzen van de topsporters wordt Joen ook de Sportstimuleringsprijs uitreikt onder de squallen die de leukste gymlessen jouwt.
Aniek Bos, welkom. Ja, dat is vakleerkracht gymnastiek op het Sierskwallen in Bolk en omjouwing. Die skwallen die binnen net nomineren voor deze prijs. Nee. Maar vind je dat belangrijk dat die sportstimuleringsprijs er nou is? Ja, het is hartstikke leuk om de kinderen te motiveren. Om net te laten zien van wat doen we eigenlijk allemaal in de gymlessen. En waarom maakt gym eigenlijk zo leuk. Ik denk dat het heel leuk is om te laten zien aan de mensen thuis waarom gym zo belangrijk is. Ja, en waarom vind je ook gym zo belangrijk? Ja, het is voor het kind lekker om zich vrij te kunnen uiten. En wij zijn denk ik heel belangrijk in de gymlessen. Zodat we het talent kunnen ontdekken in de gymlessen. Dat we heel veel verschillende gebieden aanbieden. Dus het gaat van hoogspringen tot aan turnen, tot aan balspelen. Allemaal verschillende sporten komen aan bod. Ja, maar dat is echt vakleerkracht. Gewoon gewoon de docent van de klasse, die jouwt ik de gymles. Ja. Maar die binnen net bevoegd genoeg van, die kennen dat net goed genoeg. Waarom we staan dan in, Rob? Nou, sommigen wel, sommigen zijn wel bevoegd, sommigen zijn ook niet bevoegd. Maar ik denk dat wij net iets meer expertise hebben om de kinderen beter te helpen. Dus de mindere bewegen komt aan bod, maar ook zeker de hele goede bewegen komt aan bod. Die blijven we uitdagen. Dus elk kind krijgt zijn eigen kansen. Ja, want waarom willen die squalen dat dan? Dat het nou op deze wijze gebeurt? Nou, zij natuurlijk willen ook dat het beter gaat met hun kinderen op school. Zij willen ook natuurlijk meer gym op school. En dat, ja, net zoals het beter rekenen wordt gegeven, is het natuurlijk ook fijn dat het kind lekker kan bewegen. Ja, en dan binnen een heel soort squalen die door het wol. Ik begreep zo'n 50% van de squalen hier in Friesland. Dat betekent dat ik 50% het nog net docht. Nee. Waarom willen die squalen dat dan net? Geen idee. Ben dat minder squal? Ja. Nou, zo wil ik het niet zeggen. Maar misschien hebben die nog niet ervaring ermee. Of misschien, ik heb eigenlijk geen idee. Het is op een gegeven moment toch Het is ook wel verplicht dat je 2 keer in de week inderdaad... Nee, maar dat het vakleerkrachten waren, dat is toch ja, dat was vroeger inderdaad wel... Ik heb er wel eens, toen hij nog kroonprins was, heeft Willem-Alexander zich er nog wel eens over uitgesproken. Dat dat eigenlijk zou moeten veranderen. Ja, het komt dus nou weer op. Ja. We hebben even een filmpje van een van de nomineerde squallen voor jong, voor die sportstimuleringsprijs. Okay. En ik heb even een Sjen, wat voor gymnastieklessen er dan jong worden. Ja, dit is wel even wat anders dan wat ik vroeger op squallen kreeg. Ik weet dat het bij hem zit, Ad van Liefde en Doekle Terpstra. Heb je hem ooit zulke gymlessen hoor? Nee. Wij moesten steeds maar in het vervelende touwklimmen. Touwklimmen, ja. Gebeurt dat nog, Aniek, touwklimmen? Of is dit echt de nieuwe trend? Nou, het is wel inderdaad een nieuwe trend. Net zoals freerun is natuurlijk ook een nieuwe trend. Er zijn steeds nieuwe dingen komen er aan bod. Maar touwklimmen zit er ook bij. Is ook gewoon een onderdeel van de gymles natuurlijk. Ja, maar dit is wat we hier correct zeggen, dat is een les die Stojank is? Of die Stolie wil juist? Of kies net zij in het extreme? Nou, als ik de mogelijkheid zou hebben, zou ik het heel leuk vinden. En als er een baan in de buurt is, zou ik ook zeker proberen om met die kinderen daarheen te gaan. Maar dat is nu niet in de buurt. Maar je zou in de gymzaal kan je ook fantastisch van alles bouwen wat je leuk vindt voor die kinderen. Dat apenkooien, hè? Bestaat dat nog? Het bestaat nog wel, ja. Maar gebeuren soms wat ongelukjes. Dat was het altijd feest als je ging apenkooien. Met alle toestellen. Ze vindt het heel leuk, je mocht niet met de voeten op de grond komen. Je moest vooral in de toestellen blijven. Ja, dat kan ik me er ook nog van herinneren. Ja, klopt. Ja. En nu hebben we daar een beetje freerunnen voor bedacht. Dus eigenlijk ook door de hele zaal je eigen uitdaging zoeken. Dat vinden ze eigenlijk net zo leuk. Ja. Het klinkt wel stoerder in ieder geval. Het klinkt stoerder. En het is misschien ook wel stoerder, ja. Ja, dat zijn wel. Ja, maar de band die zitten er dus mee op dat ze misschien een talent ontdekken kunnen in een sportles? Ja, het zou kunnen. Kijk, als er steeds maar kleine dingetjes worden aangeboden, alleen maar balsport bewijzen van, en je bent heel goed in atletiek, maar dat wordt nooit aangeboden. En dan weet je niet dat je daar goed in bent. En als wij van alles kunnen aanbieden, kan het kind ook kiezen van, hé, daar ben ik misschien wel heel goed in. Dan kan ik misschien daar mijn sport wel van maken. Ja, en dan komen ze uiteindelijk op dat sportgala Friesland te lanen. En dan dat zou mooi zijn. Misschien wel die sportprijs. Ja. Aniek Bos, dank u wel. En succes met alle gymlessen die nog Jaans is. Dank je wel. Jacco Veenstra, hij is 34 jaar en hij werkt in de greenverschenning bij Empatec. Jacco is een van de 5000 medewerkers van sociale werkverschennings in Friesland. Door de participatiewet komt haar een werk onder druk te staan. In uw serie portretten joert een verhaal achter het bekende beeld van de greenverschenning. Ik ben Jacco Veenstra, ik kom uit Sneeds. Ik werk al 13 jaar bij Empatec. Mijn leeftijd is 34 jaar. Ik ben boetenmeisje, ja. Dat is, even keer wel, maar lang dan vlucht het me om. Dus, ja.
Zo ik hier in het koken bij de gemeente stage rond. En toen dacht ik van, dit is wel wat voor mij in de green. Dus ik heb zo ook volkstuin, dus ik zit altijd wel in green. Dus ik denk van, dan krijg ik wat. Nou. Wat belangrijk voor mij is, het werk wat goed uitvoeren. Dat iedereen wat tevreden is. Ik heb toen zo'n assertiviteitscursus wat leren opkomen voor jezelf en al. Dat heb ik via de zaakdingen. Dus daar ben ik ook wel wat beter van worden. Ja, wie dat lezen, hè? Ja, dat is wel leerzaam, ja. Ja. Wat opkomen voor jezelf, nou, dus... En al die zeiden dat ik al om mij van, best knap voor in de jaren als je beest. Die ben ik wel blij om. Vroeger doe ik net zo volle ding, maar nu doe ik al wat meer. Dat je wat veilig veel leren. Nou, dan, in de toekomst dan zou ik het wel mooi vinden, wat mensen onder mij te krijgen of zoiets. Als dat erin zit. Ik ben er wat mee bezig om wat meer uit te krijgen. Dus dat is echt wat stukje toekomst. Wat vond jij van de werk, Jacobs, netjes? Het ziet er keurig uit, man. Ja? Okay. Ik heb haast nog naar Akeren toe. Ja, zeker weten. Ik heb daar weer zagen doen. Nou? Nou, bij deze. Nou, bedankt, joh. De Alversterrentocht van Jontjen 85. Dit weekend 30 Ierlien van de NPO-onleiding om de 13 uren dwarjende televisieuitsturing van Doe integraal uit te sturen. Ad van Liemt, welkom. Ja, u was in 85 net begonnen als eindredacteur bij de NOS. Dat was een leuke binnenkomer, die Alversterrentocht. Ja, nou, ik was net chef binnenland geworden van het journaal. Ja? En ik kreeg een map overgedragen van mijn voorganger. En daar stond op Elfstedentocht, moesten we erg om lachen. Ja. 22 jaar was hij niet gehouden. En hij had het al 10 jaar bijgehouden, die map met alle schema's en afspraken en zo. Maar nooit gebeurd. Hij draagde mij over en toen viel ik met mijn neus in de boter. En dan moest ik voor het journaal dus de hele operatie gaan organiseren. Wij wisten totaal niet hoe dat moest natuurlijk. Nee, daar gaan we het zo even over hebben. Eerst even terug naar het begin van die dag. Oké, leuk. De laatste aankondiging van wedstrijdleider Van der Ham is gegeven. De lampen gaan aan hier. Het gejuich klinkt op. Van der Ham trekt het pistool omhoog. En daar is de Elfstedentocht begonnen. Ja, prachtig moment natuurlijk, die start. Waar was u op het moment dat die startschot viel? Ook in die container? Ja, in de container op de Bonkenvaart. Ja? Ja, daar hadden we een redactie ingericht en een presentatieset voor Harmen Sietse. En daar tegenover was de presentatieset van Koos Postema, want die deed het. De presentatie van de hele dag. Ja. En Harmen die kwam er tussendoor met journaaltjes die wij dan moesten maken. Ja, maar we moesten tegelijkertijd ook de journaalverslaggeving voor 's avonds regelen. Dus allemaal ploegen en verslaggevers en heel gedoe. En zonder mobiele telefoon. Hè? Ja, dat kunnen we ons nu eigenlijk niet meer voorstellen. Hoe doe je dat? We hadden een semafoon. Dus als je iemand heel dringend nodig had, dan semafoneerde je hem. Dan ging daar in dat ding... Niemand weet meer wat het is natuurlijk. Hè. Dat is echt steden tijdperk. Ja, dan ging nummer 3. En dan wisten ze wie je terug moest bellen. Ja. En dan kreeg je wel contact met iemand. Maar dat was natuurlijk achteraf gezien. Dan vraag je je af hoe dat kon. Ik had één voordeel toen ik er naartoe reed. Toen mocht ik de dag dus voor de tocht... moest ook nog 's avonds uitzenden van alles. En toen mocht ik een journaalauto... meekrijgen met chauffeur, wat heel luxe is. Heel luxe. Maar daar zat een telefoon in. Het waren de eerste, enorm ding. Dat was eigenlijk een rijdende telefooncel. Ja. Dat was zo luxe, dan kon je onderweg, had ik alles kunnen regelen wat er te regelen viel. Ja. Ik dacht, dat red ik niet. Maar dat was echt een sensatie. Ja, 30 jaar geleden, dat ben ik nooit vergeten. Nee, want hoe heeft u die dag beleefd? U werd 's ochtends wakker en toen? Of midden in de nacht midden eigenlijk in de nacht, was het? Ja, kijk, mijn eerste herinnering eraan is, dit gaat niet door. Want wij liepen van een of ander hotel in de binnenstad langs de grachten. En daar lag gewoon een laag water op. En het was zo zacht, het was gewoon warm voor ons gevoel. Ja. Het had veel gevroren, maar hij is eigenlijk te laat gehouden. En, dus ik dacht, het gaat gewoon niet door. We kunnen zo weer naar huis, wordt afgeblazen. We gingen toch door. Het werd natuurlijk heel spannend, hoe gaat dat ijzig houden? Dat zijn we natuurlijk allemaal vergeten. Maar
in Dokkum tegen 10, 11 uur, toen de mensen daar massaal van het ijs gehaald werden, er stond echt 15, 20 centimeter water op het ijs. En die mensen die wilden per se doorgaan. Dat is wat ik me het meest... Zit je ook nog Terpstra? Ja, dat bij Dokkum slim nee, nou net alleen in Dokkum, maar weer overal werd er op het ijs. Ja. En ik heb me net herinnerd dat er Sassort werd er op het ijs toen, maar... Het rare weer, het ijs wie oordeel best wel hut. Dus ik vond het toen helemaal net een zwier Elfstedentocht. Die van zo'n 90, dat weer een echte klassieke Elfstedentocht. Kort, een soort wien, hut-ijs. Nou, ik volg meer spektakel denk ik op televisie. Nou, voor televisie was het jammer dat het zo groen was. Ja. Hè? En maar tegelijkertijd we waren was de het winterbeelden van 63 gewend natuurlijk. Ja, maar het was ook sensationeel. Was het was de eerste keer dat het vanuit de lucht werd begeleid met helikopters. Ja, want 22 jaar was er geen tocht en dan in één keer... En toen was de techniek zo voortgeschreven. Toen hadden ze dus die motorrijders uit België gehad die altijd de wielerwedstrijd. Want waren jullie erop voorbereid, ook technisch gezien? Nou, dat was... Kijk, er moet maar één naam genoemd worden. Dat is Martijn Lindenberg, de beste tv-regisseur die Nederland ooit gehad heeft. En die heeft toen echt een wereldprestatie geleverd door het zo perfect in beeld te brengen. Iets wat niemand wist hoe dat moest. En hoe dat met verbinding met alle steden van Friesland aan elkaar geknoopt via verbindingen. En dat was echt verse tijd vooruit. Ja, en dan zien we dit soort beelden binnenkomen, hè? Ja. Nou ja, het interessantste was dat de bedoeling was dat we de uitzending tot 1 uur of 1 zou duren, 's middags. Om 12 uur ongeveer de wedstrijd afgelopen zijn. En dan zouden we hem ophalen. Ja. En dus iedereen dacht al, nou dan breken we nu zo'n beetje de verbindingen af. En toen kwamen er opeens berichten van het Franeker is het carnaval. In Harlingen is het feest. In Dokkum zijn de mensen helemaal door het dolle heen. En toen is er vanaf dat moment... zijn alle uitzendingen aan de kant gegaan. Ja. En is er alleen nog maar geschakeld naar al die geweldige volksfeesten. Dat had niemand verwacht. En jullie zijn gewoon 13 uur doorgegaan? Ja, want we hebben tot de nacht hebben natuurlijk het einde nog meegemaakt. Die dramatische beelden van de laatste die binnenkomen. Precies. En de eerste die te laat zijn. Ja. Nou ja, en voor mij was het interessant. Mijn voorganger die had ik beloofd. Ik zorg dat om 5:30 de winnaar... live in gesprek met Maartje Verwegen. Want je had toen het 5:30 naar Maartje Verwegen. Ja. Ze hadden al een live gesprek in. Ik zorg dat de winnaar daar zit. Maar ja, het was zo ongelooflijke chaos. Dat we hebben ongeveer de meest potige mannen van de NOS moeten charteren in de Frieslandhal. Om even het verbenden bij zijn lurven te grijpen. In een stoel te zetten. Zo'n ding in zijn oor. En toen met Maartje Verwegen. En dat is gelukt. Het is gelukt. Ja, fantastisch. Voor mij was dat het ook. Ja, u heeft 3 tochten mee mogen maken. 85, 86 en 97. Ik kan hier wel verklappen dat ik totaal niet kan schaatsen. U kan niet schaatsen. Doekle Terpstra kan wel heel goed schaatsen. Enorme bewondering voor. Nou, ik wil ze toch even laten zien. 2 prachtige kruisjes. Van Doekle Terpstra. Hij had ze rieden, 84 en 90. En we kwamen in het archief trouwens nog deze beelden zien. We zijn van de NOS-televisie. Hoe is het met u? Ik ben kapot. Echt compleet kapot. Was zo zwaar onderweg? Ja, dus. Ja, vanaf Franeker is het echt loei zwaar. En heel slecht ijs. En het donker is echt hartstikke gevaarlijk. Ik zit te twijfelen of ik rechtstreeks die kant op zou gaan of nog even naar Dokkum. Het is gevaarlijk, hè? Want ik vind het iedere keer. Het is prachtig, het is schitterend. Maar als het nou donker wordt, wordt het ook een beetje luguber. Ja, ik wil wel zeggen, ja. Beetje bang ook? Nee, ik ben absoluut niet bang. Ik wil dat verdomde kruisje hebben. Dat is het probleem. Zo, nou dat kruisje helle, hè? Je moest er zelfs nog even van vlokken haasten. Ja, nou, maar dit is voor mij wel heel dierbaar, dit moment. Maar het is een historische ontmoeting, hè? Terpstra ontmoet Jansma, dat is Kees Jansma. Ja. Was in Dokkum, hè? Nee, het was in Bethlehem. Ja. En dit was niet geanceneerd of iets anders, gewoon niet geregisseerd. Ik kwam daar en ik zat er helemaal doorheen. Ik had nog niet het voorzitterschap van het CNV, dus ik was nog helemaal niet zoveel voor televisie geweest. Maar ik vind dit stukje televisie is mij heel dierbaar geworden, omdat ik het eigenlijk heel puur vind. Het is gewoon een hele authentieke, zonder mediatraining, een hele authentieke televisie. Ik vond het, en ik vind het tot de dag van vandaag vind ik het eigenlijk ontroerend mooi om er naar te kijken. Dus niet omdat ik het zelf ben, hoor. Maar als je in Bethlehem Kees Jansma tegenkomt, dan haal je dus de finish wel. Precies. Dat klopt, want dan heeft het kruisje. Zie je snusje?
Ja, tuurlijk. Het is ontzettend leuk om te zien. Gaat u zaterdag kijken? Niet de hele 13 uur. Niet de hele 13 uur. Aniek? Vast wel een stukje. Vast wel een stukje. Nou, hartstikke mooi. Ja, en die beelden van die Alversterrentocht van 84, die binnen de sneu de hele dag te zien op het digitale themakanaal NPO Best. En die zender is dan beschikbaar voor als je geen abonnement hebt. Dus je kunt een sowieso zien. En dit wie bient van Joert, volg je zeker op Facebook en op Twitter, want dan blow je heel dol op de hichten. Morgen in bient onder oren over de reboelje op Skielge, over de eventuele gaswarrings op het eiland. Van nou een hele noffelijke jong verder.